Mikkels, het zou me niks verbazen als het dat is. Onze jeugdprins. Is het schoenen gesloten? Ja, genau. Dat zou kunnen. Alaaf. Het hoes is er... Hallo. Hallo! Hallo. Je ziet de man van De man Niels. van de prins, ja. Maar zoek ik hem net. Dop je die andere deur? Nou, ik zoek net in mijn store achter een computer zitten. Oh nee, dat is de oudste zo. Oh, dat is de oudste? Ja. En waar is de prins? Ja, dat ken ik verholen, maar dat is wel positief getest. Oh. Ik niet. Ik ben niet... Ja, je hoeft niet achter me te lopen. Maar deze zit ergens geïsoleerd. Ja, daar heb ik hier in de woonkamer zitten. Maar dan is het denk ik ook lastig om hem te halen. Of, Ja. nou ja, wie kan op afstand blijven, maar wie duist zich dat dan, als ik dit Nou moet ja, zeggen? we zien al... Ja, dat mag. De andere twee, dus mijn man en mijn oudste zoon, zijn ook positief. Dus in isolatie, dat heeft geen nut meer eigenlijk. En de oudste zoon is al een week positief en ja, ik heb nog steeds niks. Dus ja, kennelijk... Je hebt er een duizenden zelftestje. Iedere dag doe ik een zelftestje. Die zien inderdaad aan te slijpen, hé. Nee, die zien niet aan te slijpen. Maar, nou ja, Dus ja. nou wat er dan toch zien, Dan moet ik hem toch horen. als hij wil tenminste. Dat denk ik wel, ja. Ja? En doe best van Venlo. Van Groot Venlo. Wieso, hè? Nou ja, goed, ik kom zelf ook uit die buurt. Dus Echt hoor? ik huur er dan een accent. Hoe kom je vandaan dan? Ja, ik ben in Venlo geboren, maar ik heb in Tegelen gewoond altijd. Oké. Ja. Ja, uit Groot Venlo kom ik, ja. Zal ik hem halen? Ja, Geer. Niels? Oh, ik geloof dat ik verstoppen is. Niels? Momentje. Ja, dat kan ze natuurlijk niet maken als prins, hè? Verstoppen. Nee. Nee, dat kan niet. Als adjudant kan ze zich nog eens verstoppen achter de prins. De schepenen. Is dat Oersbeeks voor schuip? Ja, maar waarom dan een... Misschien is dat meer een geit eigenlijk. dat is toch een geit? Ja. Of een bok Een bok. met een sik. En de tonghoed. Is niet erg. Kom. Ja! Ja, dat is het toch. Ta-ta. Hij zegt, ik zit in de joggingbroek en ik heb mijn haar niet gedaan. Nou, Maar de best even goed. Prins Niels, kom maar net dichterbij. Ja, proficiat. dankjewel. Hoe lang ben je nou prins? Een week. Oh, kerstvers. Laten we dicht de steeg afhouden. Dat ze dat kunnen zien. Vind je dat leuk? Ja, of haal hem zelf even. Ja, nog Nee, meer. man, dat hebben we al wat horen zien steken. Hey, wie had ze trouwens, man? Lindsay. Lindsay. Ja. Lindsay, wie ging dat uitroepen in coronatijd? Ja, anders is anders. Ja, maar wel heel erg leuk wie ze het gedaan hebben. Dus we hebben het met een livestream gedaan, online. Dus we zien van tevoren zijn er filmpjes opgenomen en op de avond zelf hebben we met een heel select groepje, allemaal heel coronaproof uit elkaar staan. Dus de papa en de mam van de prins en de prinses hebben we in een ruimte hebben we de opnames kunnen zien. Ja, dat is bij elkaar geplakt en dat hebben de lui toestand via een online stream hebben ze dat kunnen kijken. Het gaan ze er. Het kan ze En de doen. boete. Ja, en de boete, ja. Er schijnen heel veel mannen gekeken te hebben. Leuk. Ja, nog meer dan dat eigenlijk in de zaal zouden passen, dus ja. Nou, de beste gaat vergeten. Wat is die vergeten? Het belangrijkste. De veren. Ja. Is niet erg. Kijk aan, hè, ja. Benjon, Denjon. Oh, kijk, het staat er ook op. Het staat er ook. Oh, dus de steek, de mug gehouden. Ja, zeker. Dat hebben we zelf gekocht. Dat had ik heel weer. Oh, ja. dat is een sigaar uit eigen doos. Precies. Waar is het de bedoeling
dit jaar een jeugdprins uit Europa? Of is dat echt last minute besloten? Nee, nog? dat was de bedoeling. We zijn in oktober al gevraagd, dus dat was echt zeker de bedoeling. Ja, en we zien ook blij dat het gewoon door kan gaan. Kijk, daar komen ze aan. Daar komen ze aan. Zo trots als een pauw. Ja. Nou, Kijk eens. je weet niet welke kant. Steek er maar in. Nou, Kijk. kijk. Kregen we dit nog zover, Niels? Dat is een ah. Wacht, hij kan het zelf beter doen. Ja. Kijk. Ja, super chic. Mooi. Hey, nou wordt hij dus in oktober al benaderd. Ja, dat klopt. Maar toen wist hij het nog niet, denk ik, of al? Nou ja, goed, toen hebben we hem natuurlijk ook gevraagd of we dat leuk zouden vinden. En het antwoord was ja. Dus sinds oktober weten we het. De papa, de Nou, mam en de prins. Nou moet ik zeggen, jij hebt het ontzettend leuk versierd. Dank je. Met leuke subtiele dingetjes, zoals die heb je door tweeën, die alaaf Ja, kunstwerk dingetjes. Zelf gemaakt? Nee. Zelf gekocht? Zelf gekocht. Oké. Zelf gekocht. Ja. Maar je hebt het leuk gedaan en wie noemt ze zo'n de garde? De garde, ja. Ja, wat symboliseert hij? Ja, dat is een goede vraag. Dat moeten we Garde de Korps vragen. Want het zijn twee mannen die zich heel hard inzetten voor de jeugdcarnaval. En ook ieder jaar leuke activiteiten door rondomheen organiseren. Zoals bijvoorbeeld, voordat de proclamatie is, doen ze het raadsels door het ganse dorp verspreiden. En dan kan het ganse dorp met puzzelen rooien weer dat dan het nieuwe jeugdprinsenpaar is. Dit jaar gaan ze een puzzel. Ja, en dus deze er ook op. De kans nog, nee, de kans niet meer wegduiken. Nee. Dit is de pap van Niels. Ik ben de pap, ja. Proficiat. Ja, dank je. Met de jeugdprins. Ja, dankjewel. Ja. Ja. Maar ik ben dus ook positief. Ja. Ja, daarom blijf ik ook iets doen. Oké. Ik ben de enige die nog de boete mag. Maar niet krank. Helemaal niks. Nee? Nee, helemaal niks. En wie veel stikt ik Niels? Ja, ik heb ook een Nee. Nee. Oké. Nee, ja, ze hebben eigenlijk allemaal niks. Maar ja, omdat we natuurlijk activiteiten hebben, hadden we wel zeggen, we willen wel iedere dag even zeker weten dat alles oké is. Ja. Ja, en dan blijkt dat dan toch, zonder dat ze eigenlijk echt klachten hebben, dat ze dan toch positief is. Ja. Trouwens, Lindsay, wie is zich als geboren Venloze in Oersbeek terechtgekomen? Door die meneer die dat Dit is van nee. Ik heb ze metgenomen naar het zuur, ja. Maar wie heeft ze ontmoet dan? In Roemenië in de trein. Ik zat een vel op school en hij zat een zetter op school. Kijk. Ja. En dat was boempaaf Liefde op het eerste gezicht. Ja, ja. van allebei de kanten. Van allebei de Ja? kanten. Allebei de Ja, kanten, ja. absoluut. En hoe lang is dat geleden? In december 20 jaar geleden. Dat is Ja, goed dat bij, is- hè? dat is goed bij, Ja, ja. Duk hebben mannen er meuten mee, hè, met Bij ons is dat trouwdagen en... andersom, hè. Bij ons is dat andersom. Oh ja, dit Als is- mensen me vragen hoe lang zit je bij jij, dan kijk ik naar Mark en dan geeft hij het antwoord. Oké. Leuk, maar wat een leuk verhaal. In Ja. de trein. Ja, ja. En hoe ziet je het? Want dat is een prachtig pand. Ik zie een gemeentelijk monument. Ja, Wat is dit geweest, dit pand? ja, niks speciaals. Het heeft geen officiële functie gehad in Nee. het Ja, dorp? het is gewoon een Nee. Nee. Ja, wie weet, er is ook een apart verhaal. We hebben een briefbus gedaan dat we interesse hadden in het huis. En dat, dat leek, ja, dat scheen dan ja, te kennen. En hoe lang is dat geleden? Ja, dan kijk je natuurlijk wel weer naar de maan voor je hoortallen. hè? September 6 jaar. Schud het allemaal zo uit de mode, Mark. Ik heb geen datums of zo, geloof ik. Ja. Is dit een fotografisch geheugen ook? Nee, helemaal niet. Nee, dat niet. Nee. Oké. Hey, ja, nou is het maar de vraag, Niels, wat er kan met de vastelovend, hè, met de carnaval. Heb je al enig idee wie die in de carnaval eruit gaat zien? Nee. Nee, dat is nog heel spannend, hè. Ja. Het mammen-idee, stonden al wat dingetjes wel vast. Nou, er werd vandaag, zoals ik begreep, hard vergaderd. En dan ja, hoop ik heel snel gaat te huren. Ze hebben in ieder geval uitgesproken, en met ze bedoel ik de carnavalsvereniging, de Schepenen.
Die hebben in ieder geval van het begin af aan uitgesproken, we gaan gewoon doen wat we kennen om Get te vieren. Dus wat er ook kennen, we gaan het doen. De gemeente is heel behulpzaam geweest tot nu toe in alles wat we hebben willen organiseren. En gelukkig hebben ze deze week natuurlijk van het kabinet geroepen dat er versoepelingen zijn. Helaas gaan ze ook over 3 weken dan erop evalueren. Dus het is even afwachten nog wat er dan wel eigenlijk wel en niet kan over 3 weken. Maar wat er gedaan kan worden, dat gaat er gedaan worden. En ze hebben ook al heel veel leuke dingen gedaan. Oké. En ze hebben de dagen na de proclamatie hebben ze met hele chique auto's door het dorp gereden. En dan hebben alle dorpelingen boetje gestaan, gezwaaid. En hebben ze nog gedecoreerd vanuit de chique auto. Dus het wordt wel heel erg leuk. Ja. Nou, gaan ze erop wetten dat ze de jeugdprins is. Ja. Dus geniet ervan.